Dan zijn ze 11 minuten lang de Peerlinkbend.
Einighausen! Goedenavond Limburg! Zie niet die handjes! Wat een feest, wat een knaller, wat blij dat we hier mogen zijn. Wat een genot dat we hier mogen afsluiten. Iedereen heeft die geteld wat de jaren zijn. Ik heb moeten tellen, 11 minuten heeft het geduurd. En wat zijn we? Gemiddeld 33. Dus net gaan ouder als de rest. Maar dat maakt niet uit. We gaan spelen, want we zijn gaan ouder en Geert gaat springen. Dat heb ik gezien. Gaat je springen? Einighausen gaat je springen. Kapeltjes en Hermeniekes gaat je springen. Dan gaan we springen in de tent.